Op de website Steven de Jong Films zei de filmmaker het volgende. Dit is te bizar voor woorden. De omgekeerde wereld. In wat voor een land leven wij? Ik mag mijn eigen echtscheiding niet verfilmen. Wij filmmakers zijn nu vogelvrij verklaard. Morgen staat de volgende gelukzoeker op de stoep. Ik ben er helemaal klaar mee. Mijn bedrijf staat te koop. Schreeuwer Patrick van Rijn die het kwartpleit omspant om het script van de Jong te volop zien boeken Weg van Lila en Vaderstad liek het. De rechter ontdekt zo'n 30 overeenkomsten met de boeken en oordeelde dat de Jong hem schuldig maken had aan plagiaat. En dit voorgaande leidt dan tot de conclusie dat het filmscript van Steven de Jong inbreuk maakt op de auteursrechtelijk beschermde trekken van de boeken van Van Rijn. Steven de Jong wil joert op oordelen van zijn advocaat net van uw camera reageren. Hij wie ontwaarde maar de opnames van de film. Steven de Jong jouwt aan dat er hem net bij de uitspraak deluidt en verdere juridische stappen oerwaagt. Ja, die was natuurlijk behoorlijk uit het veld geslagen. Diep teleurgesteld. Want ja, hij heeft natuurlijk de nodige inspanningen gepleegd om deze film te gaan maken. En hij ziet het nog steeds als autobiografisch. En ja, met name dat steekt hem behoorlijk.